Hallo, Hoi. Henrika de Boer? Ja, klopt. Nou, dan kom ik voorbij. Nou, hartstikke Ronnie mooi. Porte, hoi. Hoi. Nou, welkom. Ja, dankjewel, Welkom op, dankjewel. de Keilaat. Moet je hem vol hebben? Ja, hij mag wel vol, hè? Ik ben net een volle erin niet, maar... We gaan naar de valkjes. Die hebben vanmorgen al een paar verhuurd. En ik heb hier dus een lijst. En alles wat hier staat, dat moet in die valk wezen. Oké. Dus dat moeten we even controleren. Inventaris checken. Precies. Ik hoop dat ze een beetje thuis bent in de woordnaam, want Ja, zeker. ja? Nou, beginnen. Een stormval. Het zit alweer voor in, die vakken die zitten gewoon Nou! Een mik. Een windverklikker. Een hoosvat. Zeilbinders. Boender. Ik denk dat ik wat bluft heb. Ik ben toch net zo thuis in die termen. Hoeveel boten masten hebben we hier op Eliot? Ik weet het net. Dat Nee? zal het zijn. In de haven hebben we 600 lichtsparen. Voorzichtig, net te snel. En ik kan weer mensen komen. Mensen maar even, ja. Hallo! Goeiedag. U wilt hier vannacht blijven liggen? Als het kan? Ja hoor, dat kan. Alsjeblieft. Ja, dank u wel. En 25 mag Ja, dit, mooi hè? dankjewel. Alsjeblieft. Mooi, dank je. En een prettig verblijf. Dat gaat zeker lukken. Hallo! Het havengeld. Yo. Wij pinnen wel even direct. Even pinnen. Kan het? Even kijken hoor. Pinnen. Ja. Henrika! Ja, wat nou? Die meneer wil pinnen. Ja, nou, dat kan je net bij die, maar dat kun je wel bij de receptie of bij het havenkantoor. Oké. Nou, als er heel wat werk in, hè, havenmaster wezen. Ja, daarom. Het is net alleen nog de bootjes, maar het is ook tanken en skimmatje en controleren. Dus ja, daar ben je toch elke dag weer druk mee dwalen. Ja. Nou, dat valt me net af.